De ziektochtsneur naar een vermiste fiscusman had een bizarre wending nam. Het Belgische bemanningslid van de FD-281, dat op het waard naar zocht waard, zit intussen in zijn huitelaan. De 34-jarige man verstoppen hem op het schip en is er na aankomst in de Hazerhaven tussenuit pikt, met flessen whisky, zijn bagage en een beurs. Nevens de skipper werd de man terug de Belgische politie zocht voor verskate misdrijven, die als stellerij en brandstichting. Een nieuw verhaal vinden de redders van de KNRM in Haas. Kijk, wij maken natuurlijk wel meer zoekacties mee van mensen die vermist zijn en blijken ergens anders aan land zijn gegaan. Of ja, dat gebeurt, hè? Of dat die bij familie blijken te zitten. Dat komt wel meer voor, hoor. Dat gebeurt gewoon. Maar dit is toch wel bizar? Dit is bizar, ja. De Belg had nevens de skipper een afscheidsbrief op zijn bed achterlaten als aanleidingsmanoeuvre. De Nederlandse politie wil graag praten met de fiscusman die het alle dachten net opdraaien zal voor de kosten van de reddingsoperatie. Nee, dat verhalen wij niet. Als KNRM verhalen wij dat niet. Onze hulpverleningen, en dat doen we al 185 jaar zo'n beetje, die zijn om niet. Dus wij verhalen onze kosten niet op de mensen die wij hulp verlenen. Maar wij proberen natuurlijk wel altijd donateurs te krijgen. Want het moet ergens door betaald worden. Dus dat gaat bij de KNRM via donateurs. 10 reddingsboten, 3 helikopters en een vliegtuig gaan sneur zocht naar de Belg. Hoe bizar dan ook, de man leeft nog en dat is het wichtigste. Ja, zeker. Het is een opluchting. Want het is toch, anders was een mens omgekomen. En dat is natuurlijk altijd vervelender dan wat nu aan de hand is.